heerlijke haven. Lekker swingend. Echt fantastisch. Broadway at its best. Fijne sfeer. Oh, maar het is ook gewoon een feestje. En ik moet eerlijk zeggen, hier ging het dak er wel echt goed af. Eigenlijk is het gewoon een heel mooi cadeautje met een waardevolle inhoud. Vooral ook de boodschap in de voorstelling op een hele plezierige manier werd gebracht. Hartverwarmend. Het verhaal gaat over een lesbisch-seksueel meisje. Emma, die met haar vriendin niet naar een eindexamenfeest mag omdat ze lesbisch is. Dat niet kan. Dat is zo'n gek idee. En het gaat er ook om dat je echt elkaar accepteert zoals je bent. Iemand die opkomt voor eigen rechten. Klinkt heel simpel, maar het is wel heel lastig. En dat zie je ook wel eraan af. We weten wat voor een pijn dat kan doen. En het is jammer dat in deze huidige samenleving dat nog een issue is. En waarom? Waar zijn we bang voor? En daar gaat het denk ik over, zonder dat het een zwaar ding wordt of zo. We hebben ook in de repetitietijd heel erg veel over gepraat. En dat verbindt ons enorm. En ik denk dat je dat ook voelt op zo'n toneel. De samenzang die was echt super strak en zuiver. Die muziek, die blijft erg lang in je hoofd hangen. De humor, die droopt er vanaf. Ja, je moet gewoon gaan. Kom gauw van die bank af en kom genieten van de voorstelling. Als je op zoek bent naar een musical. Die ook ergens over gaat met een mooie inhoud, maar waarbij je ook gierend van het lachen in je stoel zit. Jong en oud talent. Dan is de prom de avond voor jou. Ik denk dat je gaat lachen. Ik hoop dat je ook een beetje geraakt wordt. Ja, die moet je gewoon op je repertoire hebben. Die moet je hebben gezien. Iedereen is enthousiast hier. Kijk maar even rond. Alle mensen die hier zijn enthousiast. Dus Als je niet komt, dan ga je missen. Nou, wat je precies gaat missen, dat ga ik je niet helemaal vertellen. Maar je gaat wel missen. Dus als je twijfelt, ren naar die computer, klik, klik, klik een kopje casus. Want je gaat missen!